Wie zijn jullie en waar kom je vandaan? Ik ben Tom en ik kom uit Sluis. En ik ben Arno en ik kom uit De Groe. En jullie gaan meedoen aan de nieuwjaarsduik? Dat klopt inderdaad, ja. Ja, klopt. Zoals elk jaar. En is het dit jaar kouder dan anders? Ik denk dat het warmer is. Alleen de wind die maakt het wel heel erg koud. Er is heel veel wind. Maar het is wel gewoon boven nul voor de verandering. Maar ik denk dat de wind het gewoon echt voor het gevoel onder nul maakt. Volgens mij maakt het niet uit, want het is gewoon elk jaar echt ontiegelijk koud. Dus koud is koud. De afspraak was, als je mee op stap gaat, dan moet je vandaag ook in het water. Dus Moreel verplicht, ja, maar. zodoende zien we er een beetje wet uit, maar gaan we wel de zee in. En dames, hoe was het water? Lekker hoor, lekker worden. Beter dan vorig jaar? Ja. Alleen dunner als vorig jaar. En wat gaan jullie nou doen? Slapen. Slaap inhalen van nieuwjaar? Ja. Oké. Nog veel plezier vandaag. Dankjewel.